Het telecommunicatiebedrijf Suriname Telesur heeft vanmorgen bekendgemaakt dat zij werkzaamheden zal uitvoeren tijdens de totale lockdown van dit weekend. De samenleving heeft hierbij onze nieuwsdienst voor opheldering gevraagd omtrent de onduidelijkheden van de werkzaamheden. Volgens Dorik Ramlakhan, hij is onderdirecteur technisch onderdirectoraat van Telesur, waren de werkzaamheden reeds gepland door de buitenlandse partners. Houdt in dat er een glasvezel mogelijk op land dat beschadigd is, dat hersteld moet worden. De impact hiervan is dat er mogelijke internetstremming kan gebeuren. En wat houdt dit precies in? Wat gaat de klant ervaren? 1 uur in de ochtend is de internettraffic in Suriname zeer laag. Dus van 1 uur in de ochtend tot ruim zeg 2 uur in de middag zal er niets merkbaar zijn. Tussen 2 en 4 kan mogelijk stremming zijn. Wat houdt stremming in? Internet zal traag zijn. Hoogstwaarschijnlijk de streaming services zoals Netflix, YouTube, Facebook Watch. En daarna zal dit weer hersteld zijn. Ramlakhan legt verder uit dat uit statistieken is gebleken dat de piekuren van internetgebruik in Suriname tussen 8 en 11 uur in de avond liggen. Waarbij heel veel mensen online zijn, zal een mogelijke stremming ook zijn. Maar voornamelijk met streaming services. Dat houdt stremming in. Als je videozaken streamt, zal dat wat stremming ondervinden. En hierna zal het geen merkbare zaken zijn. En zondagochtend 8 uur zijn de werkzaamheden afgerond en is alles genormaliseerd. Dit zijn geplande werkzaamheden van de buitenlandse leveranciers. Als ze dit niet doen, kan het mogelijk zijn dat het glasvezel plotseling uitvalt en hebben compleet een deel van de internet niet beschikbaar. We hebben verschillende providers, 3 providers. Dus en nu gaan 2 providers werken. Met 1 provider blijft alles op in top running, die onze backup route is. En dat blijft in stand. Dat is ruim 60%, tussen 50 en 60% van onze internetcapaciteit. Dat blijft op de backup doorwerken. De stabiliteit van zowel mobiel als vast internet kan vertraagd zijn in de opgegeven periode van de werkzaamheden. Telesur vraagt de samenleving hierbij begrip voor het ongemak.